vragen van de huiskamer om naar boven te komen. Zoals je weet, hebben we elk jaar een hoed. En ik wou Tjui, zoals die even binnen de check kunnen pakken, die ligt op de balie. Dankjewel. We hebben elk jaar een hoed, ook dit jaar weer. De wordt per opbod verkocht. En de opbrengst die is niet voor de Oud-Prinsen, maar die is voor een organisatie of een stichting die zich inzet voor Munstergeleen. Vorig jaar was het een aardig bedrag, €333. En we hebben gemeend om deze lui, die zich toch inzetten voor alles wat nodig is om nu te kunnen laten amuseren in Munstergeleen, de huiskamer, om die daar, dit jaar, dit bedrag aan te schenken. Tjui gaat even die check halen, die wordt vergeten door alle stress die er op dit moment is. Dus dan wachten we even op. Henk wil het zelf ook nog even gaan zeggen. Ja, leef nu van Munstergeleen. Je hebt het gehoord. De huiskamer bestaat sinds 2019. Alleen in de coronatijd hebben we moeten stoppen. Sinds vorig jaar meer zijn we weer volop aan de gang. En ik moet zeggen, het gaat iedere week beter. We doen dus veel voor iedereen, speciaal voor oudjes, ouderen. Er wordt van alles gedaan. Ook door om de 3 weken het koersbalspel. Ik weet niet of je dat weet wat dat is. Dat is het Jeudenboelen in een huiskamer. Om de 3 weken is dat op dinsdagmiddag. Dan wil ik hier de Oud-Prinsen van harte bedanken voor hun prachtige gasten, want we kennen het heel goed gebroken. En ik hoop dat het voor de Oud-Prinsen. Geef ze, dank u wel. Dankjewel Henk. Ik heb inmiddels de cheque. Voor degenen die niet wie daar staan, die kunnen het controleren, staat erop €333. Maria, mogen we hem aan dit geven? Alsjeblieft. En het is goed besteed.